begint als tweede, maar... Ja, we direct weten. Niet meer weg. Ja, hier, kijk maar eens even. Oorlogsbond. Staat hij erop? Ja. Ja, zeker toch. Ik denk het ook. Ja, het is wel aardig gestopt hoor. Ja, dat bloedt niet meer. Dus dit deed wel goed. Duct tape jongen, is altijd goed. Ja. Krijg het er niet op. Zo groot zijn die horen niet. Dat is een kleine man. Lekker in de zon blijft staan. Ja, is er ook wel. Ja, Maar hij is er ook. Ja. Dat is een hele mond vol modder. We dachten gelijk al denk ik. Hij is zo. Er is vast wat mis. red je het nog, Ludon? Ja. Oké. Weiter. Van met hamer is om nog. Vlakbij. Die is vlakbij. Volhouden. Ja, weg gewoon. Dat is wel één iemand. Was je hier ook al eens geweest? Nee. Wat gebied dit hè? Ja. Yep.